Jawel, ze zeggen dat er muziek in Drachten zit. Dat is niet zo vreemd, want het gaat om een plaats die tussen 1950 en 1974 groeide van nog geen 10.000 tot 35.000 inwoners. Waarvan dan ook nog eens ruim 70% jonger is dan 40 jaar. In 1973 kwamen er 1300 mensen bij. En dat is meer dan in de voorgaande 3 jaar. Beweerd wordt ook dat er in Drachten altijd wel iets te doen is. Of te openen of te onthullen. Dat klopt. Zo was er in 1973 bijvoorbeeld een nieuw gedeelte van het voetgangersgebied. En hier een plastiek van keuvelende vrouwtjes, waaraan iedereen dagelijks plezier beleeft en er trots naar kijkt alsof hij het zelf gemaakt had. Kunst verrijkt. En het is niet toevallig dat het Sociaal-Cultureel Centrum De Lawaai niet alleen een nieuwe ingang kreeg, maar ook door een expositiegalerij werd verbonden met een nieuw gemeentelijk ontvangstcentrum. Drachten 74. Bonte kaleidoscoop van 1 jaar leven en streven in de tweede gemeente van Friesland. Boeiend voor jong en oud. Dit is de neerslag van 12 maanden bouwen, baggeren en modderen in gunstige zin. Goed beschouwd kwam Smallingeland met een bolle wind in de zeilen door de brug. Zoals het Friese statenjacht op de Hooidammen, waar ook watersport en beroepsvaart met vreugde de nieuwe brug zagen opengaan. Met 16 meter doorvaartwijdte, een hoogte van 2,75 meter, voor 25.000 passerende schepen per jaar een uitkomst. En, omdat het volgens een goed Fries spreekwoord altijd eerst op het slimst wijzen mat waar het beter wordt, was het ook niet zo best op de Lange West. De belangrijke doorgaande verbinding om het centrum van Drachten, waarin een nieuwe riolering werd gelegd en die bovendien een nieuw wegdek kreeg. Zoals overal in deze maatschappij zijn er ook hier koninginnen en werkbijen. Maar er zijn ook prinsessen en prinsen. En tot velen die komen kijken wat er in de afgelopen jaren van Drachten is gemaakt, behoorde in 1974 ook het kroonprinselijk paar. Het kon constateren dat het gemeentebestuur van Smallingeland zich heel wel voelt in een voormalig klooster. Het prinselijk paar ontdekte tijdens een wandeling over de promenade dat Drachten een heel ander gezicht heeft gekregen. En dan te weten dat er op dat moment al hard gewerkt werd aan de plannen om ook een deel van Molenend en Kaden van luifels te voorzien en tot voetgangersgebied te maken. Muziek voor de zeer nabije toekomst. Voor het oude postkantoor kwam na 100 jaar een nieuw gereed aan de markt. Het was niet uit gebrek aan vertrouwen jegens de PTT, maar toch werden er postduiven gelost uit pure vreugde om de opening van de kinderboerderij, die tot stand komt met financiële bijdragen uit het hele land. Deze boerderij is namelijk enig in zijn soort, omdat hiermee ook een brug wordt geslagen tussen gehandicapte kinderen van de Stichting Maartenswoude en niet-gehandicapten. En om zo'n instelling mag je best blij zijn. Een wethouder laat zich bij zo'n gelegenheid dan ook graag over de streep trekken.
Dit vind ik dus ook leuk, hè? Dat ook. Ja, dat vind je er erg mooi in. Vind je dat thuis? Ja. Maar misschien dat ik nou beter iets wat dichts kan doen. Wil je die dingetjes niet eens proberen zo? Jawel, ja. Als ik dit dan afmaak... Ja, dat je daarboven. Ja, want ik heb dus niet gelezen hoe dat moet. Nee, maar gewoon, dat zijn strookjes. En dan ga je er met één draad bovenlangs en dan pik je hem even vast. Zie je dat dit dus een groepje wordt. En dan moet je die rest er nog bij aansluiten. Dan heb je dus een totaal relief gemaakt. Ja? Maar dat heb je met die stukjes. Ja. En weet je wat andere vormpjes hebben. Maar dit was toch gemakkelijk. Jawel, take one, opname 1, maar ook alle volgende legden in 1976 vast als een merkwaardig jaar. Elk shot een ander beeld, elke toets een andere toon. Merkwaardig ja, want er was voor het eerst sinds tijden ijs. En ook Smallingenland strekte de stramme skonken om er weer wat vaart in te krijgen. Misschien allemaal. Als u even zegt, ja. Zeer hartelijke Dank u zeer. felicitaties. Dank u zeer. Daar moest op gedronken worden. En we dronken. Broederschap met melk. U ook? Eigenlijk een uniek initiatief. Want als het om broederschap gaat, kan er op dit ondermaanse nog zoveel gebeuren dat het ganse melkoverschot geen probleem meer zou zijn. Ja. 22. Ja, niet exact. Dus we zagen een belofte. De koningin stelde zich uitvoerig op de hoogte. De koningin vertrok vanaf het Kiryat Ornoplein per helikopter. De commissaris van de koningin, meester Rijkstra, bood nog lectuur aan voor onderweg over de vogels van Friesland, die de Nenteldiek met verbazing nakeek, net als de mensen. In de gemeente Smallingenland en in de wijde wereld eromheen, tijd loopt ons als water door de vingers. Als lichtstralen gaan dagen, weken en maanden voorbij
En in het kielzog van de tijd worden feiten en gebeurtenissen geschiedenis. Speed. Speed 7 of 77. De mens wil nog sneller. Soms neemt dat bijna maniacale vormen aan, zoals in 77 op het vliegveld. Soms gaat er iets mis en dan loopt het publiek te hoop. Maar de brokstukken worden opgeruimd en alles gaat gewoon verder. Bescherming en veiligheid worden ook gewaarborgd door het brandweerkorps, dat in 1977 werd verrijkt met een nieuwe 30 meter lange brandweerladder, met alles erop en eraan, tot en met vloep aan en vloep uit lampjes. En al wist niet iedereen meteen hoe het allemaal werkte, men kan stellen dat geen brand meer te hoog kan oplaaien in Smallingerland en in een wijd omliggend gebied. Want deze ladder is niet alleen het begin van vernieuwing en uitbreiding van het brandweermaterieel, maar in feite ook een eerste stap in de richting van een regionale brandweer. Het zou onjuist zijn te menen dat in Smallingerland vooral wordt gedacht aan de ernst van het bestaan en nauwelijks aan zaken die dit versieren. Dat is bijvoorbeeld te zien aan de plantsoenen. Maar bestuurders hebben ook, als het om andere zaken gaat, een speelse inslag. Zo kreeg wethouder Jongstra een lift met een Friese krompanelen sjees om zo het speeltuinseizoen te openen. Zo, dit zit maar mee, joh. Het was daarom niet zo vreemd dat toen de commissaris van de Koningin van Friesland, meester Rijpstra, met het statenjacht de door een ketting afgesloten haven had opengevaren, Neptunus opdook om hem een fles waddenbitter aan te reiken. Een vloeistof die, naar men zegt, kou en angst verdrijft. Ik ben van de Wadden gekomen. En ik heb hier een flesje meegebracht voor u. Omdat ik het prachtig vind dat ik nu veel sneller in Drachten kan komen. 37% van de bevolking is jonger dan 25 jaar. Bovendien is Drachten ook onderwijscentrum. Dagelijks trekken leerlingen uit een wijd omliggend gebied naar pedagogische academies, HAVO's, MAVO's, LEAO's, MTS, landbouwscholen enzovoort. In omstreeks 100 scholen wordt er aan gewerkt om de hopen des vaderlands op te leiden voor een plaats in de maatschappij. Ja, dat komt wel. Doe het maar gewoon met een thermometer. Nou, pak jij de stopwatch weer? Nee. 30 plus 20 is... Hoeveel seconden? Nee, 51 seconden. Min een seconde is 50 seconden. Waarom min een seconde? Nou, ik drukte er zo net vroeg in. 10 breed, die bijbel is smaller, dus die moet je even
beide kanten ophalen. Hè? Dit stukje dat wordt ook 14,5. Met de huisvesting voor de inwoners ging het aanzienlijk beter. Het 15.000ste huis van Smallingenland kwam klaar en van dat aantal zijn er rond 12.000 na de Tweede Wereldoorlog gebouwd. Dat op dit gebied, ook in 1978, de activiteiten onverminderd voort zouden gaan, stond vast. Aan de noordkant van Drachten werd in 1977 begonnen met de uitvoering van het bestemmingsplan De Volgeren, waar met rond 1000 woningen nieuwe perspectieven rijzen. Al ging er een enkele keer iets mis, zoals direct na de opening van een accommodatieuitbreiding bij de drafsportbaan, er zat in 1977 wel vaart in. Leden van het college van BMW peinzen over wat er nog gebeuren moet. Maar Smallingenland mag over 77 niet mopperen. Ook al reed een oude stoomtram slechts enkele dagen en kwam de Zuiderzeespoorlijn Groningen-Amsterdam via Drachten helaas nog niet veel dichterbij. De raad werd met 2 zetels uitgebreid tot 29 leden, omdat de gemeente in de afgelopen raadsperiode de grens van 45.000 inwoners overschreed. Er was, afgezien daarvan, wel wat te kiezen, want 9 vertrouwde gezichten zouden niet in de nieuwe raad terugkeren. Een reden te meer voor de politieke partijen om aan de weg te timmeren. Lees de waarheid. Om stemmen te winnen. En zelfs politiek klinkt dan soms redelijk muzikaal. Maar het is allemaal een kwestie van vertrouwen. En zelfs de bronzen kwebbelende vrouwtjes speculeerden over de uitslag. Er was in de stembureaus dan ook wel iets te tellen, want er werden ruim 25.000 geldige stemmen uitgebracht. In de passage tussen het oude en het nieuwe gedeelte van het gemeentehuis werd een door de beeldhouwer Kees Verkade aangeboden bronzen kop van burgemeester Dr. Anders Willem Ernest baron von Knobelsdorff onthuld door diens weduwe. Ze onthulde kort daarna het nieuwe naambord van het ter nagedachtenis aan deze burgemeester omgedoopte plein tussen Berglaan en burgemeester Buitenweg. Overigens ligt Smallingenland nog altijd midden in deze bezige wereld en dat had in elk geval tot gevolg dat niemand in 1978 kon zeggen dat er in Smallingenland geen muziek zit. Er kwam een jeugdorkest uit Kiryat Ono in Israël dat met veel succes optrad in de Lavei. Van de overkant van de oceaan uit de Verenigde Staten kwam een volledige braasband die indruk maakte met hoornen des overvloeds aan geluid. Zo werd de eerste turninterland uit de geschiedenis tussen Nederland en China, voor dames, in Drachten gehouden.
een festijn van precisie en gratie. Bij dit alles werden andere zaken niet vergeten, zoals de kunst. In de Lawaai was een van de vele tentoonstellingen gewijd aan de werken van Smallingerlandse kunstenaars. Maar er was ook een tentoonstelling van kunstwerken van bejaarden, die evenzeer een eigen, soms vertederende allure had. Van de poppen naar het popfestival is, behalve in de woordspeling, gans een stap. Maar dat festival was er wel. Er waren niet zoveel mensen, als gevolg van veel regen, maar het schonk wel veel vermaak, behalve voor de omwonenden. De politie hoefde er niet aan te pas te komen, hetgeen in één opzicht jammer was. Want het optreden van de mobiele eenheid met een speciaal hiervoor aangeschafte bus, met de politie achter de tralies, is soms een manifestatie op zich. Tot de jaarlijks terugkerende gebeurtenissen behoorde zo langzamerhand ook de internationale speedshow, waarbij een pasgekozen wethouder een vacature in het college van BMW riskeerde. Oude merken, die dat vroeger hielden. In elk geval verkeerden de gebruikers van de in 1978 gereed gekomen tennishal in rustige sferen. Alles samen moet worden geconstateerd dat er in Smallingerland in 1978 weinig in het water is gevallen. Alleen bij de surflessen van de werkgroep Sportieve Recreatie was het soms een leien op de leien.
Dat gold zelfs voor de officiële start van de nog beperkte stadsdienst, met een eerste rit voor gemeentebestuurderen en anderen die jaren bezig waren om het zover te krijgen, maar halverwege stranden. Met technische wonderen is het vaak donderen, sprak een wijs man. In een ander bleek trouwens geen slecht voorteken, want de behoefte aan dit stuk openbaar vervoer werd bevestigd in de aantallen passagiers. Velen kozen de bus, maar sommigen prefereren voorlopig de arreslee, zoals bij de Veenhoop. Nostalgische, klassieke taferelen. Op de maat van in smeltsneeuw kledderende paardenvoeten rinkelden de bellen, als was er sinds tijden niets veranderd. En wie zorgt voor het groenvoer? Of beter, voor het snuifje groen in de soep der ingezetenen? Juist, zelfs dat doet de gemeente. In de Draait werd de eerste kruidentuin aangelegd, waaruit iedereen zijn takje salie, bieslook, dille of rozemarijn mag halen om meer smaak en geur aan het bestaan toe te voegen. In andere zin draagt ook de Friese literatuur daartoe bij. En de eigen en andermans werk verkopende Friese auteurs op de boekenmarkt op het Franse pleintje in Drachten constateren een groeiende belangstelling. Die merk in Drachten, dat is 4 wij de beste van heel Friesland. Zandij als joer, dan verkepen we hier voor, nou ik rooi dat we joer wat voor 10.000 wonen verkepen. En dat baat nergens zoals in Friesland. Hoe dat zo kan, weet ik echt net, maar het is nog niet een keer zo. We doen dat hier in Drachten nou, denk de zo'n de 8e keer. En het wordt alle jaren beter. En ja, dat kennen we wel even tussen terug. We zijn hier op mijn man of 20, 24 onschreeuwers. In de tweede plaats van Friesland werden 5 maal zoveel Friese boeken verkocht als in de eerste. Zelfs Beppe had daar niet van durven dromen. Maar evenmin van het feit dat haar pronkkamer anno 1979 opnieuw zou worden ingericht in het streekmuseum het Blekerhoes, dat een nieuwe huisvesting kreeg in het voormalige gemeentehuis. Behalve gedeputeerden, de provinciale onderwijsraad en de inspectie waren daar ook journalisten bij. Men bekeek de school in de Wilgen, waarbij kinderen naar het scheen de ouderen als verantwoordelijken aanwezen. Het was tenslotte ook nog het jaar van het kind. Zonder oriëntatie gaat het niet. Wie niet om zich heen kijkt, mist een heleboel. Derhalve ging de gemeenteraad van Smallingeland op stap
op eigen terrein. Die excursie begon met het genieten van het eerste kopje koffie van het Crest-hotel dat bij urentijd verlaat gestalte begon te krijgen en waarvan het vergadercentrum snel als de Wigwam werd gedoopt. In Smallingeland zat intussen hier en daar best muziek in het welzijn. Al was de aanloop soms moeizaam. Zo werd in Drachten het nieuwe werkcentrum De Kouwe geopend. En de wethouder worstelde nog eens door 10 jaar plannen. Jongens, de Kouwe is open, is open. Ja, jongens, de Kouwe is open, het is feest. Een lekker krijg naar je mond en een stuk in je kont. Kijk je de Kouwe, blijf je zo tot je. Jongens, de Kouwe is open. Jawel jongens, het was feest. Vooral het touwtrekken was trouwens min of meer symbolisch voor het tot stand brengen van welzijnsvoorzieningen. Niettemin was er in Boornberghem al muziek voordat het dorpshuis klaar was. Zelfs al was er geen mens, omdat men de meiboom vierde. Toch werd het in 1980 in gebruik genomen. Evenals de uitbreiding van het dorpshuis in Rottevallen. Sport en hobbyisme grenzen aan elkaar en vormen in elk geval een stuk welzijn. Of men nu ijvert voor een fraaie krop sla of voor een juweel van een doelpunt. Het kan allebei. Wethouder Jonkman opende het volkstuinencomplex van de Wrottersploeg. Men zag de sla groeien en hoorde de zomerkoninkjes tinkelen. Een amateur tuindersvereniging die, ik zou het zo willen zeggen, professioneel is georganiseerd en die nu meer dan 800 leden telt. Want via uw aller betrokkenheid heeft u zelf in zelfwerkzaamheid dit complex in belangrijke mate aangekleed en ingevuld. Bij zoveel diversiteit is het nauwelijks verwonderlijk dat er meerdere titelhouders in Smallingeland wonen. Kampioenen wegraces, grasbaanraces, hardlopen, zeilen en kaatsen. Ze werden gehuldigd door een gemeentebestuur dat ook daadwerkelijk sportieve bovenslagen nastreeft. Het bijna voltallige college van burgemeester en wethouders viel op het kaatsveld uiteen in 2 parturen van verschillende kracht en signatuur tijdens een sportieve retraite onder leiding van PC-winnaar Solsma. In het noordelijkste spijkerdorp van Nederland was een tweede gemeentehuis in aanbouw. Want het gerucht ging dat burgemeester Zijlstra voor zichzelf zou beginnen. Dat bleek een misverstand. Maar hij nam wel afscheid. Het is dus zover. Per 1 september aanstaande zult u geen burgemeester van de gemeente Smallingeland meer zijn. U hebt dat aan uzelf te danken. Wij hadden het graag anders gewild. U gaf echter te kennen een herbenoeming niet op prijs te stellen. Daar had u uw redenen voor. Het is uw besluit. Wij hebben dat te respecteren. Het is de moeite waard geweest. En de resultaten kunnen bezien leiden. Ik zal het vertalen. Het is de moeite waard geweest en de resultaten kunnen bezien leiden. Dat is ook iets. Een beetje weemoed
werd versterkt door een vleugje nostalgie en overgoten met humor. Want hij stapt als burgervader op. Jij idee, oerlikidoo. Maar wij van de bond halen blij van zin. Jij idee, oerlikidoo. Hebben er nu al de fulltime motor in. Jij idee, likidoo, do, do. En melkplas hier en Moederberg daar. En Zijlstra wordt de man van het jaar. Ze komen onze problemen rond. Zelfs over 's lands benarde financieel-economische omstandigheden werden twee bekende Nederlanders, ook opvolgers trouwens, het eens. Het moet zuiniger. Nou ja, morgen. Opdat de nieuwe burgemeester vlot ter plekke zou kunnen komen, werd nog snel de Rijksweg A7 geopend. Dat wil zeggen, het 24 kilometer lange gedeelte van Beetsterswaag tot bij Leek. Daarmee kwam het eind in zicht van de ombouw van Rijksweg 43 tot moderne autosnelweg. Onmisbare schakel in snelle verbindingen tussen het noorden en de Randstad. Het tijdperk van het paard lag tegelijkertijd opnieuw verder weg. Behalve natuurlijk in het drafsportcentrum, bij de geregelde Renje-Rotshow ten behoeve van goklustigen en andere liefhebbers. Daar was in 1981 als extra schouwspel trouwens een demonstratie van paardenrassen. Gepresenteerd worden het Jochem en de merries Geesje en Laurine bij de stermerries. En dan het tweede ras vindt u de VTN Rijpaard. Ook weer een heel uniek verschijnsel. Eigenlijk uniek in de hele wereld, het staat er Nederlands bestaan. Engeland hebben we de hekmies, daar komen we later op, maar een punt van Verenigde vorm, dat is uniek in de wereld. En we zullen zo later in de demonstraties nog aan het werk zien en dan ziet u ook het unieke daarvan, de verheven gangen, de fraaie wijze waarop de dieren zich presenteren, de moeite zeer van het bekijken waard. Er liepen ook ezels bij, hetgeen naar verluidt door enige paarden als gênant werd ervaren. Burgemeester Smallenbroek wilde bij zijn intrede paarden noch ezels. Dus, naar oud gebruik, ontvangst aan de gemeentegrens, bloemen van wethoudersdochter Jolanda Jonkman en vervolgens achter de muziek aan naar de raadzaal. En al leek het even op een intocht in Peking, dat was even toevallig als het motto op de Lawei. Op hoop van zegen. Een laat grapje van Heijermans. Drachten, Smallingerland 1982. Een jaar dat met vuur werd begonnen en met een zekere voldoening eindigde. Ja, ga zo. Want er zat beweging in. In Oudega brandde een ouderwets oudejaarsvuur, waarvoor alles was bijeengesleept wat het dorp kwijt wou. Zo ging Oudega opgeruimd het nieuwe jaar in. Want het gebruikelijke verslepen van buurmans goed bleef achterwege en er waren geen vernielingen. Nou werd tegelijkertijd aangetoond dat het blok onder de oude toren nog prima kan dienen om er schelmen en ander gespuis in te slaan. En dus hield iedereen zich aan de afspraken en was de politie ieders vriend. Nou, en moet je ook nog lachen zeker? Hup. Ja. Graag een glaasje fris als het kan. Dat was het opgelucht gezag best enige loftuitingen waard. En de commissaris gaf een rondje. 1 fris, 1 spa citroen. Een uniek begin van een voor Smallingerland uniek jaar. Er was meer dat
hoewel geheel anders van karakter, gladjes verliep. Bijvoorbeeld het afscheid van gemeentesecretaris Petrus Nauta. Na 28 jaar chef-kok van Smallingelands ambtelijke keuken te zijn geweest, ging hij fut. Hij preste eerst nog even de ambtelijke staf tot het leveren van een sportieve prestatie en ging moedig voor in de mist. En dat terwijl het zich bewegen op glad ijs voor sommige ambtsdragers duidelijk risico's inhoudt. Soms kan men de afloop met de klompen aanvoelen. Zo torste de wethouder van Sport en Recreatie maagdelijk gips in een driekante doek en kreeg de secretaris de oorkonde verbonden aan het ereburgerschap. Aangezien de scheidende secretaris alleen niet aan zijn werk dacht wanneer hij zich bezighield met sport en zich vele jaren beijverde om ook anderen die kans te geven, kreeg hij ook nog een sportmanifestatie aangeboden. Een derde afscheid om het ambtelijk bestaan sneller af te wennen. Het 10-jarig bestaan van de kinderboerderij Maartenswoude werd onder grote belangstelling gevierd, ondanks de stromende regen, waarvan nog steeds niet duidelijk is of die nou wel of niet zuur is. Het humeur verzuurde in ieder geval niet, zelfs niet toen de techniek verstek liet gaan. De commissaris van de Koningin met zijn gezin en ook Mies Bouwman waren van de partij. Kunststofmuizen, genoten van kunststofkaas en kinderen van poffertjes en luchtkussens. Zo werd het toch nog een geslaagd feest. Feest! De school kreeg ook een naam die aardig aansluit bij de straatnaamgeving. Weliswaar is de voetbalvereniging Drachten nog niet gepromoveerd tot de eredivisie, maar toch werd er gespeeld tegen het eerste elftal van Feyenoord. Men moest het zelfs opnemen tegen de bekende gouden gids Cruyff, zodat bij een uitslag van 5-0 vastgesteld kan worden dat de Drachtsterclub eervol ten onder ging. Ja, maar jongens. Gaan we de handen krijgen van komen? Nou, vrij helemaal. Het was een droge zomer en daar heeft de brandweer wat aan gedaan tijdens de 1-2-3-feesten. Soms leek het op voetbal, maar zelfs Cruyff zou hier niets van gemaakt hebben. Sommige mensen vragen om ongelukken, zo lijkt het. Tijdens de jaarlijkse dragraces op de airstrip ging het weer erg hard. Maar wat deze Zweedse motorkozak uithaalde, sloeg alles.
Niet iedereen weet deze hoge graad van perfectie te bereiken. De jaarwisseling 1983-1984 gaf een grote verandering te zien van de gemeentelijke indeling van Friesland. Smallingenland bleef daar niet geheel buiten. Aan de noordwestzijde gingen gebiedsdelen naar Boonsterhem en Tietjerkstradeel. De Hegewarren kwam nu geheel binnen de grenzen van Smallingenland te liggen. Het onlogische grensverloop langs Rijksweg A7 werd rechtgetrokken. Nanda, Gayatri Dampad. Hoe mooi de tropen zijn, werd nog eens bewezen tijdens een Hindoestaans huwelijk dat in het informatiecentrum werd voltrokken. En beloof je trouw al de plichten te zullen vervullen die de wet aan de huwelijkse staat verbindt. Dan verklaar ik als ambtenaar van de burgerlijke stand van Smallingenland in naam der wet. Dit jaar werden de huwelijken in dat informatiecentrum gesloten in verband met de bouwwerkzaamheden rondom het gemeentehuis. Hier veilig stellen. Ik moet op de rode knop drukken. Ik heb er geen enkele moeite om daar stevig de vinger op te zetten. Daar gaan we dan. Dunlop Enerca heeft vertrouwen in de toekomst. Dat is duidelijk. Langzamerhand wordt het witte vlak ingevuld. Maar daarna viel de stilte in de galerij. Nog even een blik om de herinnering levend te houden. Nog even rondkijken in de omgeving van Lawaai, muziekschool en gemeentehuis. Nog even een registratie van de stilte voor de storm. Zo zag het eruit. De toekomst ligt open, maar het is de vraag of de weg erheen zo rechtlijnig verloopt als de filmcamera hier suggereert.